Nummer 5. Dit is de goedkoopste robotstofzuiger in deze selectie. Het Xiaomi Mi Robot Vacuum Mop Essential model ziet af van enkele geavanceerde functies, zoals lasernavigatie, maar behoudt de basisfuncties die de meeste gebruikers waarderen. Ten eerste bevat hij twee roterende zijborstels om bij elke passage meer vuil op te vangen, wat de duur van elke reinigingssessie verkort. Met een gemiddelde zuigkracht van 2200 pascal vangt hij bovendien stof en grotere deeltjes met grote efficiëntie op. Dankzij het waterreservoir van 200 ml en de elektrische pomp voor een nauwkeurige dosering kan hij ook wassen en reinigen, zodat alle soorten harde vloeren grondig worden gereinigd. Het heeft ook een 2500 mAh batterij die het de kracht geeft om 1,5 uur lang schoon te maken. Koop dit product met de link in de beschrijving. Nummer 4. De Maya Stofzuiger 1C heeft een hogere zuigkracht van maximaal 2500 pascal, voor een diepe zuigkracht op harde vloeren, tapijten en vloerkleden. Het heeft een verbeterd reinigingssysteem met een watertank van 200 ml en waterpomptechnologie voor een nauwkeurige en lekvrije dosering. Hiermee kunt u de reiniging per kamer programmeren en vanuit de app virtuele barrières opwerpen om zijn werk op een meer ordelijke en veilige manier te doen. Bovendien kan deze robot obstakels tot 2 cm hoog beklimmen, zoals drempels, rails of tapijten, zodat elke ruimte ononderbroken kan worden schoongemaakt. Hij heeft een batterij van 2400 mAh die een autonomie van 90 minuten mogelijk maakt, wat slechts voldoende is voor het reinigen van oppervlakken van 120 vierkante meter. Onderaan de videobeschrijving vindt u de link naar het product. Nummer 3. De Xiaomi Maya Vacuum 1S onderscheidt zich door zijn verbeterde bewegingssysteem op basis van intelligente lasertechnologie, waardoor hij het schoonmaakgebied veel nauwkeuriger in kaart kan brengen en zijn werk snel en efficiënt kan doen. Bovendien beschikt hij over 4 vermogensniveaus, gebalanceerd, stil, turbo en maximaal, zodat u oppervlakken met verschillende vuilheidsgraad kunt reinigen. Hij is ook in staat obstakels tot 1,5 cm hoog te overwinnen, waardoor hij ideaal is voor het werken op tapijten en vloerkleden. Het heeft een 5200 mAh batterij die het product 2,5 uur autonomie geeft, voor langere en grondiger schoonmaaksessies. Als u geïnteresseerd bent in dit artikel kunt u de link in de beschrijving vinden. Nummer 2. Dit is een model robotstofzuiger dat zich onderscheidt door de integratie van schoonmaak- en schrobfuncties, waardoor een veel grondiger reiniging wordt geboden op elk type oppervlak, zowel harde als zachte vloeren. Het heeft ook enkele extra functies die de gebruikerservaring verbeteren. Met de Go Cleaning modus kan de robot bijvoorbeeld worden geprogrammeerd om een specifieke zone van het huis, zoals een gemorste vloeistof in de keuken, tijdig en zonder energie te verspillen schoon te maken. Het heeft een groter vermogen, waardoor het meer vuil kan opnemen en grondiger kan reinigen met minder tijdsinvestering. De batterijcapaciteit bedraagt 3200 mAh voor een duur van 110 minuten ononderbroken werken. In de beschrijving vindt u de link naar dit product. Nummer 1. De Xiaomi Mi Vacuum 1 robotstofzuiger is een product dat zich onderscheidt door de integratie van een navigatiesysteem met 12 lasersensoren waarmee hij met grote precisie kan bewegen, het oppervlak volledig in kaart kan brengen en obstakels kan overwinnen. Dit model is voorzien van geavanceerde kenmerken die hebben bijgedragen tot de acceptatie en het doorslaande succes op de markt. Hij heeft bijvoorbeeld een batterij van 5200 mAh, waardoor hij tot 2,5 uur continu kan werken, wat voldoende is voor middelgrote woningen. Bovendien kan hij worden bestuurd en geprogrammeerd door de Mi Home app, zodat u de kaart kunt bekijken, de robot in real-time kunt volgen of kunt weten wanneer de tank moet worden geleegd. Als u geïnteresseerd bent in dit product of de prijs ervan wilt weten, klik dan op de link in de beschrijving.